nós está preparado, nós está em comunicação com diferentes organizações, nós está verken que nós mestre hasi, pero maneira uma bisa na prome, esse é problema sociaal. Dat betekent niet dat wij niet moeten optreden, of dat overtreedt de wet of dat verstoort de orde. Pero pregunta está, pa kiko nanta na kaya. En hoe kunnen wij ervoor zorgen dat ze niet meer terugkomen op straat? En dat is niet een politievraagstuk. Dat is de essentie, essentie die het probleem aquí. Pero als men de orde verstoort, dan gewoon zaken gewoon strafbare feiten of overtredingen, dingen leefbaarheid, dan zullen bij treedt op. Pero voor mij, het is fastidioso, kom je erbij treedt op, pero mañana dan zijn ze er weer. Ja. Right? Dus als je een probleem aanpakt, pak het probleem aan in de kern, om effectief te zijn. Un sistema camino maar in passado dat is Serenang de un centro por ejemplo voormalige HVB in Dakota camino geweest maar ne pon na bau curatela anto duang nang panang drente ding rehab un idea sina nota algo por bingo ne back is het een bon idee, hè? Dat is zeker goed, maar dan is daar een samenspel die differente partners. Je moet ze van de straat halen, maar je moet ook een oplossing bieden. Als je ze ergens kan opsluiten naar Epalawe daarheen, weet je dat ze hebben eigenlijk verzorging nodig, rehabilitaties. Pero is het een plan, is het boom. Pero eventjes in een dagpolitie-dagverblijf zetten, zodat ze de volgende dag weer terugkomen en we gaan weer hetzelfde doen. Maar je dan gewoon een hond die achter zijn eigen staart aanrent, is het effectief, efficiënt.